PowerPoint. Thema 12. Uitgangspunten, speelwerkplan, kleuterwoordenlijst. Ik zal het verder hebben over het vernieuwde SWP-pakket, die namelijk uit 7 delen bestaat. We hebben namelijk 1. Algemene handleiding, 2. Themaboek 1, 3. Bronnenboek 1, 4. Leermaterialen 1, 5. Themaboek 2, 6. Bronnenboek 2 en 7 leermaterialen. Algemene handleiding heeft betrekking tot de informatie uit themaboek 1 en themaboek 2. De themaboeken worden namelijk gebruikt voor de kleuterklasse voor het uitwerken van verschillende thema's en het over te dragen aan de kleuters. De bronnenboeken 1 en 2 zijn de boeken voor de bronnen waaruit de informatie wordt gehaald voor de themaboeken, namelijk 1 en 2. En de leermaterialen 1 en 2 zijn namelijk materialen die worden gebruikt voor het aanleren van nieuwe woorden, bijvoorbeeld kleuren, zinnen, etc. etc. Ik zal het verder hebben over taal als doel en taal als middel. Taal als doel is voorwaardelijk om taal als middel te kunnen gebruiken. Taal als middel ontwikkelt zich onder andere in wisselwerking met alle vakken die we als ontwikkelingsgebieden hebben onderscheiden. Er is dus een sterke wisselwerking tussen taal en leren en taal. Leeractiviteiten worden beschreven volgens een vast stramien. Een korte, pakkende omschrijving van de leeractiviteit. Dus je omschrijft een korte, pakkende leeractiviteit. 2. De leerdoelen van de leeractiviteit gebaseerd op de kleuterlijnen. Je gaat leerdoelen van de leeractiviteit opschrijven gebaseerd op kleuterlijnen, dus op hun niveau. De benodigde materialen, dus materialen die je gaat nodig hebben. Op puntsgewijze beschrijving van de leerinhoud. Je gaat puntgewijs een beschrijving geven van de leerinhoud. Een beschrijving van mogelijke leeractiviteiten die door de leerlingen uitgevoerd kunnen worden. Je gaat een beschrijving geven van leeractiviteiten die de leerlingen mogelijk kunnen uitvoeren. Een beschrijving van de activiteiten die de leerkracht moet uitvoeren om het leerproces van de leerlingen te ondersteunen. Je gaat als leerkracht een beschrijving geven van de activiteiten om het leerproces van de leerlingen te ondersteunen. En een woordenlijst van begrippen die aan de orde kunnen komen tijdens de leeractiviteiten. Dus je gaat een woordenlijst maken van begrippen die misschien aan de orde kunnen komen tijdens de leeractiviteiten. Het speelwerkplan is belangrijk omdat je hebt frequentie en herhaling. Als leerkracht is het heel erg belangrijk om te blijven herhalen, zodat het bijblijft bij de kinderen. Dan heb je een aanschouwelijk materiaal. Aanschouwelijk materiaal is heel erg belangrijk, omdat als je over een bepaald onderwerp hebt, dat de kinderen dan begrijpen waarover je het hebt. Bijvoorbeeld een materiaal, als je over een materiaal zou praten, misschien een bal, dat de kinderen begrijpen van dat is een bal, daarover heeft de leerkracht het. De aanschouwingsmateriaal etikeren, dat betekent dat je gaat dan bij je materiaal etiketjes plaatsen, dus het woord, bijvoorbeeld bal, zal je dan plaatsen bij die bal, zodat het kind ook weet van dit woord hoort bij dit materiaal thuis. Dus dan ziet dat kind die link tussen die twee. En dat zal je dan een week lang oplaten, zodat dat kind het blijft zien. En heb je ook die woorden moet je blijven gebruiken, zodat dat kind
op verschillende manieren kan zien van, oh, hierover heb je het, dat bedoel je ermee. Bijvoorbeeld, je gaat het in een verhaal gebruiken, dat het kind ziet hoe een bal, dat hij misschien vertellen of voetbal, het is rond. En wat kan je allemaal met een bal doen? Je hebt verschillende ballen, je hebt voetballen, basketballen. Zo begrijpt dat kind het van waarover je het hebt. Als leerkracht moet je het experimenteren niet aan de leerlingen helemaal overlaten, dus dat ze hun eigen dingen doen. Omdat je dan kans hebt dat de leerlingen die goed zijn in de Nederlandse taal, dus ja, sterker in zijn, en de kinderen die het niet kunnen of zwakjes erin zijn, dus hebben we het over de taal, gaan domineren. Ze gaan ze de baas spelen, ze gaan willen wijzen van, ik kan niet al beter praten, ik weet meer erover. En dan heb je kans dat er ook niet de juiste dingen worden uitgelegd. Daarom is het belangrijk als leerkracht dat je ook een steentje bijdraagt. En je hebt ook dat je kan hebben dat de leerlingen die zwakjes zijn in de taal, dus in Nederlands, dat je dan hebt dat ze zich terug gaan trekken en dan de sterke leerlingen steeds voorop gaan stellen van doe jij dit, omdat ze denken dat hun het niet kunnen. Daarom is het belangrijk dat je als leerkracht de leerlingen die weinig Nederlands spreken of weinig taal van huis uit hebben meegekregen, je zo goed ondersteunt, zodat ze zich ook bij betrokken voelen. Themawoorden. Themawoorden zijn woorden die behoren tot een bepaalde thema. Het taalonderwijs van het kind ontwikkelt. Als je woorden kiest die met iets te maken hebben, dan is het veel makkelijker en veel beter voor het kind om nieuwe woorden aan te leren. Bijvoorbeeld een hond, een poes zijn themawoorden. Omdat deze twee woorden behoren tot het thema huisdier. Het uitbreiden. Kinderen breiden hun woorden op allerlei manieren uit. Ze leren woorden door bijvoorbeeld door prentenboek. Door het begrijpen te lezen. Prentenboek werken meestal beter, omdat je het aandacht van de kinderen aantrekt en omdat het prentenboek wordt ook eerst gespeeld en daarna gepraat. Dus als jij als leerkracht het aandacht van de kinderen aantrekt, bijvoorbeeld door een verhaal, dan zijn die kinderen zo aandachtig naar jou te luisteren. Daardoor kunnen de kinderen ook hun kennissen uitbreiden. Dus wat ze allemaal in hun hadden, wordt uitgebreid. Taalwoorden en denkwoorden zijn vaak alleenstaande woorden. Denkwoorden is dat het kind zelf moet nadenken. Zijn woorden die jij als leerkracht bij het doorgaat. Bijvoorbeeld als het kind een bepaalde gevoelens wil uiten, bijvoorbeeld emoties van boosheid, dan moet je als leerkracht niet negatief reageren, maar wel op een positieve manier. Door bijvoorbeeld aan het kind te zeggen dat is jammer of dat is niet te lief. Deze woorden zijn denkwoorden. Functiewoorden. Functiewoorden, woorden die je kan koppelen aan een bepaalde stuk tekst of een zin. Het heeft weinig betekenis.